Shannon, a bheith sibh díos an Marcachd. Ha. A bheith sibh géirí sú orange. Ha. Seo an sú acu. Tap alive. Tap alive, Mum. Capel é sé a bheach. Hi, Homa. A bheith sibh géirí dó Marcachd. Ha. Shannon. Amy has Shannon acu to stay. Jig, Mom. Higher version. Han version achgesen. Okay? Higher version. Ugh. Han mesha giri dollar fer more. Han Shannon achgesen. Nearly fer achget. Ugh. Ha Shannon coed sporzel. Ach, fashion skresel. Kursana fami shot en more. Toshach, ha euro fake, agus ha Shannon achgesen. Ugh. Trote jij, voet me John en Saltachje. Ach, fijne. En shot de akum sana. Shannon do show. Time. That's your horse person. Who's this? En ja, 3. ja, essa komt je haar mam een briefje. Ha usse en hij akunse. Troot. Muchas. Mom. Oh, mag graag image. Kursane wij dal in een echt mood. Hoors me wij al woorden te horen. Let me hold the leaf, Mom. Do that to my house at home. Muchas. Die vind achter de eentje goed Jessica. Ik is Melly die vijf Janice. Oh, je hebt maar. Ga jou een code, oké? Ga vind achter de eentje ja. Wie meer als aan een diamantje. Amy, dit chatter. Let me hold the leaf bij mijn dollars is. Ha Shannon akinja agus hapas akit Shan. Essa kom. Ga wie meer jaren hudien. Let me hold the leaf. Kan ik smuntje give me een kasaket alright? Ja, nadal en echt akin. Ja, en boosje beginnen dan zo. Er zal nog ja.